Welkom bij Kikker TV. Dit is weekuitzending 7. Deze week zijn we bij de burgemeester langs geweest. En we hebben natuurlijk een item over Valentijn. Maar we hebben ook nog een talent-item gemaakt. Maar eerst even dit. Welkom bij Kikker TV. We gaan vandaag een ui snijden. Het is zo saai. Dit is saai. Welkom bij Kikker TV. Joost hier gaat er de hele ui opeten. Oké. Hè? Lekker hè? Die pannen. Oh, wow. De tijd van de stagiaires is weer aangebroken. En dus ook weer tijd voor nieuwe talenten. En wat voor talenten? Dat gaan we nu even zien. Hallo, Welkom bij Kikker TV. wij zijn Janiek en Amber en we zijn nieuwe stagiaires bij Kikker TV. We hebben een aantal talenten in onze groep en die willen we graag even aan jullie laten zien. Dat waren onze talenten. We hopen dat jullie dit leuk vonden en iets meer over ons te weten zijn gekomen. Tot de volgende keer. Het Is nu tijd voor de gemeenteraadsverkiezingen. Weet u wat de gemeenteraad inhoudt? Weet u wat de gemeenteraad doet? Binnenkort zijn de gemeenteraadsverkiezingen. En wij gaan kijken of de mensen daar wat van af weten. Weet u wat de gemeenteraadsverkiezing is? Eigenlijk niet precies. Nou, eigenlijk niet. Weet u wat de gemeenteraadsverkiezingen zijn? Ja, dat weet ik wel.
Dat is de baas van de gemeenteraad zit daar in het stadhuis. En die gaan wij kiezen. Gaat u zelf ook stemmen? Ja, zeker, want ik vind dat heel belangrijk. Nou, je kan stemmen op een partij en die partijen waar op gestemd wordt, die zitten in de gemeenteraad. En die beslissen over de dingen die gebeuren voor de gemeente. Gaat u zelf ook stemmen? Ja, dat ga ik zeker doen. Ja, dan worden de mensen gekozen in het bestuur voor de gemeente. Gaat u zelf ook stemmen? Ik ga altijd stemmen, want mijn vader en mijn moeder en mijn grootouders die hebben ervoor gezorgd dat wij mogen stemmen. Wij zijn op straat geweest en we vroegen aan de mensen of ze wisten wat de gemeenteraadsverkiezing is. Weet u, bijna niemand wist het, weet u het? Ja, dat vind ik erg dat bijna niemand het weet. Daar schrik ik eigenlijk een beetje van. Ik weet het wel, maar het is ook de bedoeling dat de mensen in de straat het gaan weten. Dus we gaan daar heel veel publiciteit, met een chic woord, we gaan er heel veel over vertellen de komende weken. En de gemeenteraadsverkiezingen zijn de verkiezingen van het nieuwe bestuur van de gemeente. De nieuwe gemeenteraad. En die zijn op 19 maart, dus over 1,5 maand. Nou, om maar een voorbeeld te geven, 19 maart hebben we verkiezingen. En dat betekent dat iedereen boven de 18 jaar zijn stem kan uitbrengen op een partij of op een persoon die op een partij staat. En dat moet allemaal geregeld worden, dat moet allemaal netjes in orde zijn. Die stemmen die moeten op het eind van de avond, na 9 uur, moeten die geteld worden. En dan is het zo dat daar op een gegeven moment een verdeling uitkomt. We hebben 19 raadzetels, dus iedereen die dan heeft gestemd, die heeft zijn stem dan uitgebracht. En dan wordt gekeken hoeveel zetels bepaalde partijen hebben gehaald. En dan moet dat allemaal netjes geordend worden, zodat de uitslag van de verkiezingen natuurlijk wel duidelijk is. Het blijkt dat er ook mensen zijn die niet weten wat het inhoudt. Er zijn ook mensen die wel weten wat het inhoudt. Dit was Kikker TV en bedankt voor het kijken. Alle gamers opgelet. Hier komt een filmpje over gamen. Hoi, welkom bij Kikker TV. Toevallig gezegd, we gaan het vandaag net hebben over videogames. Want ik wil nou eigenlijk weten welke videogames nou eigenlijk hip zijn. Ja, doe jij aan videogames? Ja. Ken je het nieuwe spel Flappy Bird al? Ja. Heb je het zelf ook? Ja. Wat is je highscore? 13. En vind je het een beetje een leuk spel? Verslavend. Speel je ook andere spellen? Ja. Zoals? Minecraft, GTA 5, Monopoly, Habbo. Videogames? Sommige. Zoals? Ja, echt videogames niet, maar wel gewoon spelletjes op tablet en zo. Zoals, ja? Ja, zoals? Het zijn ook gewoon spelletjes, hè? Subway Surfers, daar ben ik echt helemaal verslaafd aan. En heel klein beetje Temple Run. En poeh. En ja, nog een beetje spelletjes. Maar als ik er echt allemaal op moet gaan noemen, ben ik morgenochtend toch beter. Ken je het nieuwe spel Flappy Bird al? Ja. Heb je het zelf ook? Ik moet het nog op de tablet zetten. How did we get so far ahead? Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken en tot ziens. How did we get so far? How did we get so far ahead of us? De leukste toets van het jaar komt er weer aan, de CITO-toets. Deze week gingen we kijken wat we er eigenlijk van vinden.
De kikkerstelling van deze week is de CITO-toets belangrijk? We gaan aan de mensen in Sluis vragen wat ze ervan vinden. Vindt u dat de CITO-toets nodig is? Ja, dat is wel belangrijk. Hè. En waarom dan? Voor de overstap te maken. Vindt u dat de eind-CITO-toets nodig is? Nou, ik ben van België, het is eigenlijk moeilijk te zeggen voor mij. Maar aan de ene kant vind ik het wel nuttig. Dan weet je het eigenlijk al een beetje welke richting je uit kan. En aan de andere kant is het eigenlijk een beetje dwangmatig. Vind ik het een beetje dwangmatig en overbodig voor de kinderen op jonge leeftijd al zo'n zware inspanning moeten laten leveren. Vindt u de CITO-toets per se nodig? Ik ken de, hoe noem het? CITO-toets, ik ken dat niet. Maar als je Hans het jaar je best doet en je bewijst, dan heb je dat toch niet meer echt nodig om naar het volgend jaar te gaan? Of het is om dat volgend jaar over te mogen, hè? Ja. Ja? Ja, nee, dan vind ik dat niet nodig. Als je Hans het jaar je taken, je les goed volgt en je goed bewijst doorheen het jaar, dan is dat niet meer nodig volgens mij. Oké, dankjewel. Vindt u dat de eind-CITO-toets nodig is? Nou, ik vind het wel een handig systeem om te kijken in wat voor niveau je moet zitten als scholier. Maar ze kunnen er wel iets minder dramatisch over doen. En waarom dan? Nou ja, er wordt volgens mij wel veel geld aan zo in gestoken. En uiteindelijk kan je ook gewoon vragen aan de docent of die kan zeggen op wat voor niveau je later kan gaan zitten, zeg maar. De kikkerstelling van... Dit jaar is het 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen. We gingen in Sluis kijken of de mensen eigenlijk weten wat we er allemaal aan doen. Welkom bij Kikker TV. Vandaag wordt het 200-jarige bestaan van Zeeuws-Vlaanderen gevierd. Speciaal hiervoor zijn wij naar Sluis gegaan om te kijken of de mensen hiervan wisten en wat voor activiteiten er allemaal op het programma staan. Goedemiddag. Aanstaande vrijdag is de viering van Zeeuws-Vlaanderen 200-jarige bestaan. Wist u daarvan? Nee, daar ben ik niet van op de hoogte. Nee, daar wist ik helemaal niets van. Nee, dat wist ik niet. Nee. Ja, dat weet ik inderdaad. Dat klopt. Nou, ik sta hier in Sluis met Mary van de Grote Kaasboer en die gaat ons wat vertellen over wat ze gaan doen met de viering van Zeeuws-Vlaanderen. Ja, we organiseren zelf ook een activiteit in Schoondijken. We organiseren op 12 en 13 juli aanstaande 2 landbouwdagen. Met als themapunt van evolutie tot revolutie. Dus van Zeeuwspaard tot tractor met GPS. Ik sta hier in de VVV in Sluis met Josephine en die gaat ons wat vertellen over wat ze doen met Zeeuws-Vlaanderen, met het 200-jarige bestaan. Dus wat kunt u daarover vertellen? Nou, VVV Zeeuws-Zeeland is het tegenwoordig. Wij krijgen natuurlijk de evenementen allemaal door. Die worden ook op onze website geplaatst en in drukwerken geplaatst. En het begint nu ook een beetje te leven met de mensen, zoals nu in het advertentieblad bijvoorbeeld heeft gestaan, dat ze het lezen, dat ze er vragen over krijgen. Oké, en hebben jullie ook nog iets van speciale souvenirs hiervoor? We krijgen strakjes een speciale penning, die gaan we verkopen, en een speciale sleutelhanger in het kader van 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen. En misschien dat er nog wel meer producten komen, maar dat zijn in elk geval al 2 die bekend zijn. Oké. Zijn er nog evenementen die uitspringen speciaal hiervoor? In het kader van 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen wordt er een wandeltocht georganiseerd. En daar is wel inderdaad al veel vraag naar geweest. Dus mensen die informeren welke lussen er zijn en of ze dat in bepaalde dagen kunnen doen of dat het één tocht is.
En zijn dat vooral mensen uit Zeeuws-Vlaanderen of ook toeristen? Voornamelijk nog mensen uit Zeeuws-Vlaanderen die het uit verschillende kranten hebben vernomen en daarna inlichtingen komen inwinnen. Maar ik kan me voorstellen dat zodra de dag er is dat er bijvoorbeeld een bepaalde wandeltocht georganiseerd wordt, dat daar ook toeristen aan meedoen. Ja, oké. En weet je wat van de activiteiten ga je daar aan meedoen? Ik heb er wel een beetje over gehoord. Ik heb over de wandeltocht gehoord. En ik weet nog niet of ik daar mee ga doen. Nou, dat is nog even afwachten dan. Ja, dat is nog even afwachten. Oké, en nu je dit weet, denk je dat je deel gaat nemen aan de activiteiten die gaan komen? Dat weet ik niet, maar misschien mijn familie die van hier is, gaan er wel aan deelnemen. En misschien ik zelf dan ook. Ja, dat zou wel eens kunnen, want mijn man en ik komen regelmatig naar hier om te fietsen of om te wandelen. Dus het zou heel goed kunnen, ja. Dit was het weer voor Kikker TV. Een hoop leuke activiteiten staan op het programma en het is zeker de moeite waard om er eens te gaan kijken. Bedankt en tot de volgende keer. Voor honden moeten we wel belasting betalen en voor andere dieren zoals paarden, katten, vogels, reptielen moeten we niks betalen. Welkom bij Kikker TV. Vandaag gaan we kijken hoe het zit met de hondenbelasting. Waarom betalen we wel voor een hond en niet voor een paard? Er is de laatste tijd veel te doen over de hondenbelasting. Zou je er eens wat over kunnen vertellen? Ja, de hondenbelasting die bestaat al eigenlijk sinds de middeleeuwen en die was destijds bedoeld om overlast van zwerfhonden te vermijden. En eigenlijk ook de hond werd op dat moment als een transportmiddel gebruikt, dus dat was eigenlijk een soort van wegenbelasting avant la lettre, om het zo maar te zeggen. En dat is daarna opgenomen in de gemeentewet en daarin staat dat de gemeente hondenbelasting mag heffen als ze dat wil. En ik heb de indruk dat ze hier in de gemeente Sluis sinds vorig jaar weer bezig zijn met het handhaven van die regel. Oké, en waarom betalen we alleen maar hondenbelasting en geen belasting voor paarden of voor katten? Nou, het probleem is dat in die wet, eigenlijk in de gemeentewet, wordt alleen de hond specifiek vermeld als een te belastend dier. De reden daarvan is eigenlijk dat het heel moeilijk is om andere dieren aan iemand te linken. Een hond die zie je buiten lopen, vaak aan de leiband met zijn baasje. En die is meestal ook in huis. Veel moeilijker is dat voor paarden of bijvoorbeeld voor katten. Je zou kunnen stellen dat een kat ook voor veel overlast kan zorgen. Maar dus dat is de reden waarom dat alleen beperkt is gebleven tot een hond. Er is momenteel veel te doen op Facebook over de hondenbelasting. Jij bent van de VVD. Wat voor standpunt neemt de VVD hierover in? Nou, ik neem aan dat er naar aanleiding van die uitspraak in Den Bosch is natuurlijk heel die actie op gang gekomen. Terecht natuurlijk ook voor een stuk omdat die inkomsten van de hondenbelasting die gaan in de pot van de algemene middelen en worden dus niet gebruikt om voorzieningen te treffen voor hondeneigenaren. En ik vermoed dat heel veel gemeentes afwachten wat de uitspraak is van de hogere instanties hierin. En vanaf dan een standpunt zullen innemen. En ik vermoed dat dat zal gaan in de richting van de afschaffing daarvan. Maar de algemene middelen kunnen ze goed gebruiken. En heeft de gemeente dan zelf het recht om zomaar te zeggen, nou we hoeven dat geld niet? Dat zouden ze heel goed kunnen beslissen, aangezien dat de gemeentewet zegt dat ze het kunnen heffen. En dus ze zijn niet verplicht om het te doen. De gemeente kan ook beslissen om wel te innen, maar dan het geld te oormerken, zoals ze dat noemen. En het te besteden aan zaken waar dat hondeneigenaren wel iets aan hebben. Of waar dat er wordt gezorgd voor het opruimen van hondenpoep en dergelijke meer. En hoe komt het dat een
kennel ontheffing krijgt en een stichting die honden opvangt niet? Ik weet niet precies hoe dat in elkaar zit, maar ik denk dat je als kennel een vergunning hebt om zulke bedrijfsvoering te houden. En die uitzonderingsregel die geldt dus voor mensen die op een professionele manier honden opvangen. Dat doet een stichting natuurlijk ook, maar ik vermoed dat daar andere regels voor bestaan. De gemeenteraadsverkiezingen komen eraan en de hondenbelasting is veel over te doen. Wat is het standpunt van de VVD over de hondenbelasting? Nou, ik vermoed dat we dat zullen afschaffen. Dit was Kikker TV over de hondenbelasting. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. In Katzand staat een huisje in de duinen. Helemaal zelf gebouwd. Niet Zeeuws zoals dat toch? Deze man ging een kijkje nemen. Welkom bij Kikker TV. Zeeuws-Vlaanderen bestaat 200 jaar. En tussen al het mooie Zeeuwse landschap staat hier een mooi authentiek huisje genaamd Schorreblom. En wij gaan even kijken wat de inhoud hiervan is. Het huisje is gebouwd door mijn vader met sloophout uit de oorlog. En destijds op het onderstel van een betonwagen, van een betonmolen. En nadat het klaar was, is het hierheen gereden. Hij kreeg toestemming van de burgemeester van het etablissement om het hier te plaatsen. En het is gelukkig nooit verplaatst hoeven te worden, want dat zou echt niet meer kunnen. Hoe is je vader bij de naam Schorreblom eigenlijk gekomen? Nou, dat is nogal eenvoudig, want schorreblommen, dat zijn dus die paarse bloemen van de officieel lamzoor, die hier aan de overkant volop groeide toen de geul hier nog precies onder de duin liep. Ja, in die jaren dat het hier gestaan heeft, zijn we dus volop aanwezig geweest. Maar op een gegeven moment kwam er hier zoveel verkeer langs het weggetje dat het eigenlijk begin juli al helemaal onder het stof zat, allemaal de hele duinen. En toen hebben we het verkocht aan een bakker Contant uit Oostburg. En vervolgens heeft hij het weer doorverkocht aan een visser uit Breskens. En toen ik pas getrouwd was en in Rotterdam woonde en daar dus weinig mogelijkheden had voor de vakanties door te brengen, kon ik het gelukkig weer terugkopen. Vervolgens hebben we het kunnen restaureren, toen nog samen met mijn vader. Bakker Contant had er toen al een uitbreidingje bij gezet aan de duinkant, waar het dak toen naar omlaag liep, maar dat was zo slecht dat hebben we ter plekke al gesloopt. En vervolgens een uitbreiding gemaakt met het dak een beetje omhoog. En daardoor kon er dus een douche, en een wc en een extra slaapkamer erbij gebouwd worden, waardoor het voor die tijd redelijk goed te gebruiken was. Maar naarmate de tijd vorderde en de kinderen ouder werden, hadden we toch nog behoefte aan een extra slaapruimte. En dat is een apart gebouwtje erbij geworden. Wat zijn de bezigheden die je doet als je hier bent? Nou ja, een van de bezigheden is onder andere vissen. Vissen met sleepnetten, dat doe ik al sinds mijn 10e ongeveer. En in 1959, dat was een hele beruchte goede zomer. Toen hebben we voor het eerst hier zalm gevangen voor de kust. En daarna ook nog 2 jaar en toen is dat eigenlijk helemaal verdwenen. En een jaar of 15 geleden ben ik begonnen met vissen met staand wand. En nu vangen we af en toe nog een zalmforel als uitzondering. En ja, dat is altijd leuk om vast te stellen wat voor soort vissen er hier zwemmen.
alles wat met de zee te maken heeft, daar hou ik me mee bezig. Dat is van strandjutten tot... Kitesurfen? Nee, dat nog net niet. Sport, dat is niet direct mijn ding. Maar ik heb dus ook al verschillende gouden ringen gevonden voor mensen die het verloren waren, met metaaldetector. En... Nou, nog leuk om een bijstandje te verdienen zo. Verkoop je die ook weer door? Nou, ik doe altijd mijn best om te achterhalen van wie het is. En een paar keer is het ook via de man van de strand... Jannes? Wat? De man? Nee, Leo. Leo, die me ingeseind heeft dat er ergens iets verloren was. En zo ligt er nog steeds een ring te wachten op iemand uit België die hem vorig jaar verloren is. Ja, en bij de bouw van dit huisje is er natuurlijk heel veel hout van het strand gebruikt. Dat kan niet anders als je daar zo dichtbij zit. Dus hier hard hout wat aanspoelt vanuit knokken. En dit hier, dat is dan weer hout uit een container. Want dat is een oude deur van het postkantoor uit Breskens. En zo wordt alles hier zo goed mogelijk hergebruikt. Maar je onthoudt ook echt de locatie per plank? Nou, per plank is een beetje overdreven, maar dit was toch wel typisch. Ja, we doen maar vroeger wandelde ik een keer Rotterdam en toen haalde ik ook al spullen uit containers van hout en zo. Er is ontzettend veel hout in verwerkt in dit huisje wat hergebruikt is. Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Shalakadoeka, betjikaboeka, bibidi babidi boe. Kijk maar eens goed, je weet niet wat je ziet. Bibidi babidi boe. Stop. Hier volgt het filmpje van Assepoester. Gaat u naar binnen horen? Ja, dat is prima. Dan blijf ik hier bij de deur. Dag mevrouw de prinses. Wat ziet u er prachtig uit. Welkom op het bal van de prins. Als u het leuk vindt om mee te doen, dan even Op een dag, het is heerlijk waar, lijkt haast wel een wonder. Ontmoeten zij een knappe prins, dat is toch heel bijzonder. Ga je mee op reis naar het paleis? Welkom, welkom allemaal, kom maar snel naar binnen. Dan gaan wij met dit verhaal zo dadelijk beginnen. Vandaag ben jij voor eventjes een prins of een prinses. Daarom ben jij hier op het pad. Ja, even springen met je handen in de lucht. Heel goed, papa's en mama's mogen ook meedoen hoor. Lekker dingen. En een beetje zwaaien van links naar rechts. Want dit is ons afscheidslied. Daar gaan we, ze leven nog lang en gelukkig. En daarom vieren wij het feest op de sluit. Ze leven nog lang en gelukkig. Dag en tot ziens, het sprookje is uit. Kunnen jullie springen? Hey! Hoe heet je? Amber?
En wat vond je van de voorstelling? Heel erg leuk. Het leukste vond ik dat die deur steeds open en dicht ging, want dat was heel grappig. En ik vond het gewoon leuk. Kende je het sprookje al? Ja, ik kende het sprookje al. En was het zoals je verwacht had? Nou, eigenlijk nog leuker dan ik het verwacht had. Hoe heet je? Lucas. En wat vond je van het sprookje? Leuk. Wat vond je het leukste? Dat weet ik niet zo goed. Was het allemaal leuk? Ja. Nou, ik ben Govert. Ik ben namelijk Govert. Ik ben de stiefbroer ben ik van Assepoester, ben ik. Ja. Ja. En dit is mijn stiefzus hierachter. Oh, niet schrikken. Niet schrikken. En hoe is het om theater te maken voor kinderen? Dat is geweldig. Er is niks leuker dan theater maken voor kinderen, want kinderen zijn namelijk heel erg eerlijk. En die lachen als ze moeten lachen en die lopen weg als ze het niet leuk vinden. En normaal gesproken loopt er niemand weg. Tenminste, als zij niet opkomen natuurlijk, loopt er niemand weg. Oh, schouders, knie en teen, knie en teen. Oh, schouders, knie en teen, knie en teen. Oren, ogen, puntje van je neus. Oh, schouders, knie en teen. Wat doe jij met Valentijn? Helemaal niks. Wat doe jij met Valentijn? Waarschijnlijk iets heel leuks. Want? Ik heb wel iemand met Valentijn. Jij wel, ik niet. Na. Hier is het Valentijnsfilmpje. Geniet ervan. Hallo, welkom bij Kikker TV. Vrijdag is het Valentijnsdag. Wij zijn in Breskens en in Oostbrug langs geweest om te kijken of de winkeliers ook iets extra doen voor Valentijnsdag. Ja, er zijn er toch die een klein aardigheidje gekoopt, nee, voor Valentijn, hè? Ja. En heeft u ook speciale dingen voor Valentijnsdag? Nee, kleine sieraadjes worden meestal gekocht, hè? Die zijn speciaal voor Valentijn zijn die vanaf dagvaart binnengekomen. Dus hopen ze veel assortiment. En toch iets leuks van de maand van Valentijn. Ja. En heeft u ook meer klanten specifiek voor Valentijn? Heeft u al meegemaakt van de week? Ja, daar komen veel mensen om bloemetjes en om taart, gebak. Een lekker bonboontje, die hebben we ook speciaal in de winkel. Dus dat allemaal voor Valentijn en speciaal Valentijn pakketjes voor wat bonbons. Dus ja. Heeft u alle bonbons speciaal voor Valentijn of alleen de hartjesvormige en zo? Alleen de hartjesvormige zijn wel speciaal voor de Valentijn. Zijn er ook dierenvrienden die veel aan Valentijnsdag doen? Sommigen. De meesten krijgen al een heel jaar door, krijgen ze de liefde die ze nodig hebben. En een enkeling die komt nog een extraatje halen met de dieren, of met de Valentijnsdag. Ja, we verkopen heel veel soorten hartjes, van groot tot klein, allerlei kleuren en van alles. Glitterdingetjes, doosjes, leuke tekstspulletjes met mooie gedichten en dat soort dingetjes allemaal. Ja, je kunt ook goed merken dat er meer klanten zijn bij Valentijnsdag? Ja, zijn er wel wat meer. Ja, je merkt echt wel dat je veel cadeautjes moet inpakken, kleine dingetjes en dat soort dingen. Ja. Jazeker, we zitten helemaal vol. Wij zijn overdag niet open, enkel 's avonds, maar we zitten helemaal volzet. Zowel de vrijdagavond als de volgende zaterdag zijn natuurlijk heel veel mensen die de vrijdag moeten werken of een andere verplichting hebben. En die komen dan de zaterdag. En de zaterdagavond hebben we heel veel aanvraag voor menus, zelfs de zondagmiddag. Maar of het dus ook opvalt met Valentijn, allemaal tweetjes, hè? Ook koppeltjes. Bedankt voor het kijken. Fijne Valentijnsdag. Heb jij al een Valentijn? Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Oh, sorry, ik moet even... Even langs.